is de logica? My Laura. Ja, ik wil het even met hem hebben over net iets heel erg Fries, maar wel iets wat me fascineert en waar ik de logica net van begreep. De Artemis 2 is na de mannen gong, ja, 4 dagen. Verder dan de laatste keer in Joontje 70 toen de Apollo 13. Ja, ik heb dit even opzocht. Keurig. Toen die weer. En dan heb ik even 3 ruimtelijke feitjes, maar daarbij een soort van vraag. Ja? Een soort van vraag. Ah, het is net hoe is net. Let maar. Komt goed. Oké. Oké. Nou, een leuk feitje is dus, we zeggen dus altijd maar één kant van die mannen. Maar is dat dan de voor- of de achterkant? Dat is toch fascinerend? De voorkant. Het is wel weer Oost-logica, Dan, ja. ja. Ja, maar wat is dat dan? Ja, voor u is het de voorkant, maar voor een Marsbewoner zal het de achterkant wezen. Ja. Maar is dat zo? Want wij draaien om ons af, Ja, maar precies. de mannen toch echt? Ja, Dus Ja, maar draaien we dan Nee. beide Zullen we Nee. wel altijd dezelfde Orenkampen? kant? rijdt de man, Ja, we zullen altijd dezelfde kant, ja. Is dat rijdt de zo? man net op zijn as. Nee, we zullen altijd wel dezelfde kant, ja. Dat is een soort dark side of the moon. Ja, Ja, is dat echt zo? ja, zegt ze. Oké, maar dat nemen we dan even om. Maar dan nog, een bol gaat net de voor- of achterkant. Nee, dat ging het van de eye of the beholder ouwe. Ja. Dus Hoezo? dat, Bij het voetbal dan zeggen ze wel eens, nou, de bal is aan de voorkant over de lijn, maar de achterkant was niet over de lijn. Ja, dan is het inderdaad, die uit de tijger was toch zuidest. eye of the tiger. Nou ja, vind ik fascinerend. Nog een leuk feitje. Als je dus naar de... Maar we hadden geen antwoord toch dan? Nee, ik heb geen antwoord. Er is Ik geen vind het antwoord. gewoon bizar dat zo giert. Ja, wat Dat een werkt. voor- of achterkant. Nee, ik heb geen Dat is een antwoord. wonderlijke quiz zonder een goede antwoord. Ja. Nee, het is net een quiz. Het is gewoon iets om die even... Allemaal onvoldoende. Even hoe na te denken. Wat ik fascinerend aan vind, is dat als je dus naar de sterren sjugge, dan sjug je dus eigenlijk waarom in de tiert. Ja. Wow. Heel veel waarom in het tiert. Dat is toch raar? Dat is zo raar, ja. Uw zin is 8 minuten waarom in het team. Oeh, dat wist ik zo specifiek niet. En Dat zijn toch coole dingen? al die sterren, de beste sterren bij, die bestaan al net meer, maar wij zussen nog elke jaar onder hemel. Ja. Ja, dat is inderdaad fascinerend. Oké, en de laatste. Nou, die capsule van die Artemis, die is dus krekzak grut als een bestelbusje waar ze 10 dagen in zitten. Ja. Ze zijn mij zien fjouweren, maar welke treinmeesting zo'n je wil 10 dagen in een bestelbusje zitten willen? Daar ben ik benieuwd naar. Maar welke treien? Ja, want ze zijn mij zien fjouweren. Nou, Zo grut als een bestelbusje, Ja, maar ook. wie houden je met vol? Arjen, Laura. Oh, dat vind ik echt een heel lief politiek correct antwoord, Ja. maar ik denk niet. Nou, maar wie zoekt dat? Daarbij rekening houden, bij de Artemis de wc wie kapot, toch? Ja. Dus dat kan niet gebeuren. Hè? Dat zoek wel rekening mee houden, maar de meesten die stiert. Oeh, ja. Wc wie kapot. Hygiëne speelt wel een rol. Ja, zeker. Jacob valt af. Ja. Mijn vriend- Ik denk dat wel Karakter, om ik. Dus je rol op. vrouw en dochter, maar dan mag ik nog kiezen, wie heet een mem. Dat is dan wel sneu. Ja, maar dat is toch voor die Kies ik vriendin voor leuk die dat ze kwam mem. uit, of ze kwam met my god. Ja, Vind ik goed. Grappig dat je hem zou denken, want ik dacht dus, nou oké, wie kan leuk kletsen? Chantal Jansen, daar wil ik echt Ja, wel die 10 kan- dagen mij verzitten. Wie Dat kan op zich wel, logisch ja, maar, nadenken? Ik heb een witte skipper Dan nodig. net vanwege het kletsen. Janko, bij wie zou dat dan? Was toch nog een man hokken in? Nee, dat hok past er net in. Maar dat is Ram. Ja, ik denk dan krijg ik als een rol op dat ik dan maar voor mijn gezin ging. Wol toch? Ja, dat was het bij of het was bij ben. en een vrouw. Ja, dat Ja. komt precies op Makkelijk. jou uit. Dus. Ja, Maar net Henk de Jong. ja dat is wel een goeie. Henk de Jong, Ja. Sander Ja, van dat der is wel Heijden. die- Waar ik niet Diemers. Henk de Jong, dan wist wat, dan is het 10 dagen gezellig, leuk, fantastisch, waarom? alles goed. Dan ging ik maar Riemer foppen en Afonso Alves. die praat Braziliaans, ik ging net maar praten, maar oké. Ik offer mijzelf wel op voor de vrouw. Ik neem Donald Trump wel maar, dan heb je met 10 dagen 10 dagen hebben we rust. even een rust.